Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de rechter heeft bepaald dat minister Cooper de bewoners van Sakito moet beantwoorden. Charles Cooper, de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, moet binnen een maand een beslissing nemen op een handhavingsverzoek over mogelijke overtredingen bij het Sakito-project. Dat heeft het gerecht in de eerste aanleg van Curaçao gisteren bepaald. Een groep van 10 burgers had eerder, op 14 juli, een verzoek ingediend aan de minister, omdat volgens hen een aantal zaken niet goed zijn gegaan bij de bouw van nieuwe luxe appartementencomplexen langs de kust. Cooper heeft niet gereageerd op een verzoek tot handhaving en dat moet hij dus nu wel doen. Het zal onder meer gaan over overtreding van de bouwhoogte van de torens, de afwezigheid van een baggervergunning en het uitsluiten van burgers uit bezwaarprocedures. Het parlement wil positie bepalen over toekomst Koninkrijk. Alle 4 de fracties in het parlement, MFK, PNP, PAR en MAN-PIN, hebben een openbare vergadering aangevraagd om met de regering van Curaçao te overleggen over haar standpunt ten aanzien van het advies van de Raad van State van oktober vorig jaar dat betrekking heeft op 70 jaar statuut van het Koninkrijk. Met andere woorden, alle fracties willen met de regering van Curaçao overleggen over de visie op het advies dat is gegeven aan de Raad van State. In december vorig jaar werd herdacht dat het 70 jaar geleden was dat op 15 december 1954 het statuut werd ondertekend. Nu willen de statenfracties samen met de regering praten in hoeverre dit statuut nog bijdraagt aan een goede samenwerking binnen het Koninkrijk, of in hoeverre het tegenwerkt, of er iets moet worden veranderd en hoe dan. Allemaal zaken over de toekomst van het Koninkrijk. En gisteren was er een lezing over de toekomst van het Koninkrijk. Buitengewoon hoogleraar Koninkrijksrelaties Wouter Veenendaal gaf een lezing op de Universiteit van Curaçao. Hij benadrukte onder meer dat de Nederlandse politiek ten opzichte van de Caribische landen van het Koninkrijk meer gepolitiseerd en instabieler is. Volgens hem heeft dit nog geen grote invloed gehad op de Koninkrijksrelaties, maar dat zou kunnen veranderen in de toekomst. Hij gaf een lezing met de titel Hoe denkt Nederland over het Koninkrijk? En hij besprak onder meer ook een onderzoek onder Europese Nederlanders en een deel van de Caribische Nederlanders over de relatie met het Koninkrijk en hoe Nederland over het Koninkrijk denkt. En later in de uitzending hebben we daar iets meer aandacht over. Werkbezoekministers aan SDKK. Minister van Justitie Charlton Hato en premier Gilmar Pik-Pisas bezochten gisteren de SDKK, de gevangenis, en ze bezochten het landbouw- en veeteeltproject. Vorig jaar is er een samenwerkingsovereenkomst ondertekend tussen de ministeries van Justitie en van Gezondheid, Natuur en Milieu om de komende 5 jaar moderne landbouwtechnieken toe te passen en te starten met de fok van verschillende dieren zoals geiten, runderen en kippen bij de gevangenis. Nu gingen de ministers kijken hoe het eraan toe gaat. Nou, de oogst wordt al voor een deel gebruikt voor het maken van maaltijden van de gedetineerden. Er is vooruitgang te zien en er werden ook speciale zaken getest, food tasting, geproefd of het allemaal lekker was en het is allemaal in een gezellige sfeer gegaan. Curaçao Informatiecentrum officieel geopend. Het Curaçao Toerisme Bureau heeft het Curaçao Informatiecentrum officieel geopend. Het was al eerder open, maar nu is het ook officieel geopend. En dat is bedoeld voor zowel cruise- als verblijfstoeristen die vragen hebben. Ze kunnen aan de handelskade terecht om informatie en aanbevelingen te krijgen over bijvoorbeeld toeristische attracties, accommodaties, restaurant, vervoersmogelijkheden, evenementen en activiteiten. En dat is een mooie centrale plek voor de toeristen. Er is ook ruimte voor het hervullen van waterflessen al daar. Er is ook een bureau van Polytour. Er zijn allemaal zaken voor de toeristen op Curaçao.
En het werd geopend door de minister van Economische Ontwikkeling Roderick Middelhoff en directeur van het Curaçaose toerismebureau Moerjat de Bruin. Volgens premier Pisas is Curaçao een betrouwbare partner in het toerisme. Dat zei hij tijdens de Caribbean Hotel Investment Conference and Operations Summit, samengevoegd Chico's 2025. Dat vond plaats bij het Marriott Beach Hotel en daar kwamen allemaal mensen over investeringen, toerisme, de Cariben praten. Allemaal onderwerpen waarvoor volgens premier Pisas Curaçao meer en meer een betrouwbare partner kan zijn. Volgens hem heeft Curaçao zich de afgelopen jaren ingezet op hervormingen, economisch herstel en politieke stabiliteit. En daarmee is de basis gelegd voor een meer veerkrachtige economie. Dan is er een aanhangwagen met vuil in de brand gevlogen. Gisteravond rond 7:00 op een verlaten terrein aan de Jan Noorduinweg moest de brandweer uitrukken. Op het terrein stond een trailer met een grote hoeveelheid vuil erin. En die had vlam gevat. We weten nog niet of het aangestoken is of niet, maar het veroorzaakte heel veel rook. Heel veel hinder voor automobilisten. En de brandweer wist uiteindelijk het vuur te blussen en doet verder onderzoek naar de oorzaak van de brand. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bossa Kiko Tadushi, ora boting e libertad de determinar bo futuro. Na momento, como te sentibu claro para comprar um cas, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turnefloor e piscina para baja calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga bolsita via WhatsApp na 432 3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Bota de Suerte! De Curaçaose Voetbalbond, FFK, veroordeelt de geweldsincidenten op de voetbalvelden hier op Curaçao. Zoals u wellicht weet, op 18 oktober was er sprake van ernstig geweld tijdens een jeugdwedstrijd. Daar raakten zowel spelers als toeschouwers gewond. Op 7 november heeft de speler tijdens een wedstrijd in de 3e divisie een fysieke aanval uitgevoerd op een scheidsrechter. En de bond zegt nu, naar aanleiding van deze 2 incidenten, dat dit soort gedrag volstrekt onaanvaardbaar is en haaks staat op de waarden en normen die de voetbalbond hoog in het vaandel draagt. De bond is de incidenten heeft dat onderzocht en laat ook weten dat de disciplinaire en ethische commissie van de bond deze in behandeling heeft genomen. De commissie heeft de bevoegdheid tot het opleggen van sancties of schorsingen en daar moet nog meer duidelijkheid over komen. Dan Jandino Aspiraat emigreert naar Curaçao. De Curaçaose comedian, entertainer, ondernemer, die heeft nu de stap gemaakt om van Nederland te emigreren naar Curaçao. Hij is hier ooit geboren, hij ging als kleine jongen naar Nederland en nu is hij teruggekeerd. Dat heeft zijn management bekendgemaakt. Zijn terugkeer naar het Caribisch gebied is geen afscheid van Nederland, maar een daad van liefde. Investeren in de mensen, de cultuur en de toekomst van de eilanden. Dit is geen vertrek, maar een verbreding. Aldus Jandino, die onder meer eigenaar is van het project Hoffi Mango, het grote natuurpark. En daar hadden we gisteren nieuws over, want er komt een zipline.
Dan gaan we naar een interview dat collega Gino Bernardina had met Wouter Veenendaal, de hoogleraar die gisteren een lezing gaf op de universiteit. Tijdens die lezing ging hij onder meer in over een onderzoek naar de vraag of wat de mening is van de Nederlanders over het Koninkrijk. Kijk even naar het deel van het gesprek dat Gino Bernardina had met professor Wouter Veenendaal hierover. Meneer Veenendaal, bedankt voor het aanwezig zijn bij ons in de podcast. Graag. Welkom. Laten we meteen beginnen. Openbare lezing. Hoe denkt Nederland over het Koninkrijk? U heeft onderzoek gedaan van de Europese Nederlanders in Nederland. En ik heb ook begrepen onder een kleine groep, laten we zeggen, Caribische Nederlanders die daar wonen. Ja. Wat kunt u zeggen? Wat is de rode draad van wat eruit is gekomen van uw onderzoek? Ja, nou, het is misschien belangrijk om eerst even te zeggen dat er in Nederland een heel groot gebrek aan onderzoek is over het Koninkrijk en de Koninkrijksrelaties. Okay. Er zijn eigenlijk 2 eerdere onderzoeken geweest, voor zover ik weet. Allebei door Maurice de Hond, dus een bekende Nederlandse opiniepeiler. En die heeft in 2008 een onderzoek gedaan waaruit bleek dat ongeveer de helft van de Nederlanders liever de banden met de eilanden zou verbreken. En in 2015 heeft hij nog een keer een onderzoek gedaan in opdracht van de PVV. Met een niet erg neutrale vraagstelling. Waaruit bleek dat iets meer dan 60% van Nederlanders de banden met de eilanden zouden willen verbreken. En ik wilde eigenlijk met dit onderzoek, met een neutralere vraagstelling, maar ook over een breder aantal thema's binnen de Koninkrijksrelaties, kijken hoe Europese Nederlanders daarover denken. Ja. En dat onderzoek is uitgezet onder het LIS-panel. Dat is een bekend online panel in Nederland van hoge wetenschappelijke kwaliteit bij de Universiteit van Tilburg. En daar hebben 2800 nog iets mensen de vragenlijst online beantwoord. Maar dat is dus een representatieve afspiegeling van de Nederlandse bevolking. Oké, dus er is echt dus een... Ja, want je kan zomaar 2800 mensen hebben, maar nee. Dus het is representatief voor de totale bevolking van Nederland. Ja, zeker. Ja, en dat kan je dan checken door te kijken naar dingen als geslacht van mensen, opleidingsniveau, waar ze wonen. Ja, stemgedrag bij de laatste verkiezingen. Dus, ja. Oké. En wat kunt u zeggen over de resultaten van uw peiling? Ja, er zijn eigenlijk 2 belangrijke uitkomsten, denk ik. De eerste is als het gaat over het kennisniveau. We weten natuurlijk al lang dat er een groot gebrek aan kennis en ook belangstelling is in Europees Nederland over het Koninkrijk. En nu hebben we daar ook de cijfers bij. Dus in reactie op de vraag van hoeveel kennis heeft u over de Caribische eilanden binnen het Koninkrijk, dan zie je eigenlijk dat 3/4 van de respondenten aangeeft dat ze geen of heel weinig kennis daarover hebben. En maar 1/4 van de respondenten zegt dus iets of veel kennis daarvan te hebben. Ja, dus dat is iets wat we al wisten, maar wat je nu heel duidelijk bevestigd ziet. Ja. Want Curaçao is een geliefd vakantieoord geworden voor veel Nederlanders. Ja. Heeft dat niet geholpen? Blijkbaar niet, nee. Blijkbaar zien mensen het wel inderdaad als een interessant vakantieoord. Maar, en je weet natuurlijk niet of dat dan precies de mensen die kwart zijn die wel iets zeggen te weten. Maar het is een schrijnend gebrek aan kennis, zou ik zeggen. Ja, dus dat is de negatieve kant. Wat positiever is als je kijkt naar welke opinies mensen dan wel hebben over de Caribische eilanden, dan zijn die eigenlijk een stuk genuanceerder, in sommige opzichten zelfs positiever, dan we vaak hebben gedacht. Dus het is helemaal niet zo, blijkt uit mijn onderzoek, dat de meerderheid van Nederlanders de banden met de eilanden zou willen verbreken. Eigenlijk weet 40% van de Nederlanders, van de geïnterviewden moet ik dan zeggen, die weet daar ook niet het antwoord op de vraag. Die weet niet of ze daarvoor of tegen zijn, maar die zeggen ja, dat weet ik niet, daar heb ik geen antwoord op. En op vragen over bijvoorbeeld of er financiële steun naar de eilanden zou moeten gaan, of mensen van de eilanden vrij naar Nederland moeten kunnen verhuizen. Daar zie je eigenlijk dat een grotere groep mensen zegt ja, dat moet blijven bestaan, dan de groep die daar negatief tegenover staat. Dus dat nuanceert wel heel erg dat beeld eigenlijk. Ja. En wie het hele interview terug wil zien van Tresor Cugino, die kan vanaf morgen 3 uur terecht op de website van Extra. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela zegt klaar te zijn om te winnen. Dat zegt president Maduro. En hij reageert op de aankomst van een Amerikaans vliegdekschip. En dat schip is nu voor de kust van Venezuela gekomen. Of in ieder geval, het is te zien vanuit Venezuela. En volgens Maduro is Venezuela klaar om te winnen. En in een televisietoespraak zei hij: als wij als republiek en als volk de wapens moeten opnemen om de heilige erfenis van onze bevrijders te verdedigen, dan zijn we klaar om te winnen. Dit grote vliegdekschip
is nu in de buurt van Venezuela in het kader van de Amerikaanse strijd tegen de drugssmokkel. Het gaat om de USS Gerald Ford. En het is een enorme boot die tot nu toe nog niet de kleine drugsboten heeft aangevallen. Maar daar zijn er inmiddels 20 van gebombardeerd sinds Amerika in augustus bepaalde harder op te zullen treden tegen drugssmokkel. En dat heeft tenminste 76 doden tot gevolg gehad. We houden het voor u in de gaten. En dat doen we morgen. Dan zijn we er weer met Extra Journaal. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.